werk, JC. Maar stel er niks voor. Je moet weten dat je nu mijn beste man bent. Ik vertrouw je echt. Ah, bedankt, Vinnie. Nu kan ik eindelijk afrekenen met die particuliere koper. Tijd om een ontmoeting te regelen. Daarna neem ik wel weer contact op. En nu hoef ik alleen Vinnie te volgen tot ik bij Rick's Fury uitkom. Wat kan er nog misgaan? Ik vertrouw jou met het vinden van mijn vader, Chase. Waarom vertrouw je mij niet? Wat? Ik ben nogal... Ik heb heus wel door dat ik in de gaten word gehouden door agenten. Oh ja? Ik bedoel, wat? Daar weet ik niks van. Ik moet nu dringend ergens naartoe, Natalia. Hou je niet van de domme, Chase. Ik ben in het ziekenhuis en ik zie dat ze me in de gaten houden vanaf de straat. Hoe zien ze eruit? Nou, best goed gekleed voor agenten. Ze dragen zwarte pakken en ze staan naast een zwart busje. En een limousine. Dat zijn geen agenten, of wel? Ik denk het niet. Ze komen naar het ziekenhuis toe. Chase, Ja? help! Natalia? Natalia? Niet weer, hè? Oh jee, dit belooft niet veel goeds. Help! Help! Oh, dit is zeker waar het ziekenhuis al het vuur bewaart.
En kom me redden, Chase! Ik probeer het toch! Je meent het! Het lukt me nooit om daarop te klimmen. Maar ik zou wel daar omhoog kunnen klimmen. Ellie, ik denk dat ik je hulp weer nodig heb. Wat kan ik voor je doen? Hebben wij nog ergens een onderduikadres? Een aantal ongure types zit achter Natalia aan. Dus ze kan niet naar haar eigen huis toe. Ik ben bang dat alle onderduikadressen al in gebruik zijn. De mannen van Chen zitten erin, over elkaar te klikken. Maar ze mag wel een tijdje op mijn bank slapen, als ze wil. Is het daar veilig? Ik heb een grote hond, alhoewel die weinig zou helpen, tenzij de slechterikken allergisch voor hem zijn. Het is in elk geval beter dan een huis delen met Chans mannen. Nogmaals bedankt, Ellie. Geen probleem, ik ben onderweg. Heb je versterking nodig? Geen tijd. Ik handel dit wel af. Hopelijk krijg ik geen kramp onderweg. Zorg dat hij niet bij haar komt. Ik kom eraan. Blijf waar je bent. Oh, oké. Ik was aan het overwegen van het gebouw te springen. Jemig, doodsangst brengt echt haar kattige kant naar boven. Oké, ik hoop maar dat deze kip het gewicht van ons samen kan dragen. Bedoel je soms dat ik dik ben? Ja, laten we juist nu het over jouw gewicht gaan hebben. Waar is de ziekenhuishelikopter? Net die ene dag dat je hem nodig hebt. Natuurlijk, een helikopter. Ja hoor, de ziekenhuishelikopter zit altijd rond het gebouw als ik met papieren rondloop die hij uit mijn handen kan blazen. Maar als ik achterna gezeten word door een stel vreemde mannen, is hij nergens te bekennen. Blijf daar, ik handel dit wel af. Dat lijkt me een goed idee. Hopelijk was dat de laatste. Stap in, Kun je echt een helikopter besturen? daar komen we zo achter. Wie waren dat? Geen idee, maar ze zagen er niet uit als mannen van Chan of Finney. Ze lijken zelfs niet op de mannen van Rex. Die dragen alleen pak in de rechtbank. Denk je dat dat de mensen zijn die mijn vader hebben ontvoerd? Zou kunnen, maar ik dacht dat Rex daarachter zat. Wat doet jouw vader eigenlijk? Hij is wetenschapper.
Hij heeft jarenlang op Apollo-eiland gewerkt, maar hij deed de laatste tijd onderzoek voor een particuliere opdrachtgever. Oh? Ik weet er verder niks van af. En hij hield zijn werkkamer altijd op slot vanwege de edelstenen waarmee hij werkt. Wat is er aan de hand, Chase? Ik weet het nog niet zeker. Chen en Vinnie werkten voor Rex. Maar die lui? Zou Rex voor hen werken? Dat moet ik uitzoeken. Maar eerst breng ik je naar het huis van een vriendin van me. Ze heet Ellie. Daar ben je veilig. Chase, bedankt. Zei je nou iets aardigs? Tegen mij? Als je zo gaat beginnen. Oké. Ik heb alleen maar je leven gered. Het lijkt erop dat ik dus een helikopter kan besturen. En nu weet ik ook dat je de motor uit moet zetten na het landen. Ik ben niet zo aardig tegen je geweest. Ik begrijp dat je me alleen maar wilde beschermen. Ik maakte me alleen zorgen over mijn vader. En ik weet dat je niet mijn identiteit wou onthullen tijdens de arrestatie van Rex. Oh, oké. Maar waarom deed je dan zo tegen me? Nou, ik was er nog steeds niet blij mee. Toen ik je net ontmoette, vertrouwde ik je volkomen. Misschien had ik zelfs wel bepaalde gevoelens voor je. Dus toen je zomaar verdween... Gevoelens? Hou op. Dus zou je dan een keer met mij naar de film willen? Je bent best wel lief, Chase. Maar je bent getrouwd met je werk. En ik wil niks met een getrouwde man. Een kopje koffie. Zoek gewoon mijn vader, Chase. Thee? Met een koekje. IJsjes? IJsjes. Vinnie ging Rex ontmoeten. Oh, hopelijk is hij nog niet vertrokken.